Een hele goede morgen. Het is 8 augustus vandaag, zaterdags. En het wordt heel heet. Vandaag zou het 39 graden worden. Ik denk dat het op sommige plaatsen wel 40 graden gaat worden. Dus ik heb besloten vandaag niet te veel te doen. Niet klussen, niet streamen. Ik heb wel getennist vanochtend. Ja, sorry, maar ik moest even oefenen. En toen was het nog niet zo heet. Het is nu wel echt enorm heet. En ik heb deze spotjes vorige week gekocht voor in de slaapkamer, maar die zijn niet goed, dus die ga ik nu even terugbrengen. En Nikki die wilde iets met de trap gaan doen, waarvoor ik bites of zo moet halen. Dus dat ga ik ook nu doen. En ik dacht, nou, dan doe ik toch nog iets van voor het huis vandaag, laat ik het dan maar meteen ook vloggen. Dus ik neem jullie weer mee. Jongens, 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 het is echt van dat zweetsnor weer. Wat heel vervelend is. Ik ben echt net gedoucht na tennis. En ik ben nu alweer helemaal bezweet. Maar wel net zonder brand ingesmeerd bezweet. Ik ben even naar de bouwmarkt geweest. Wij gaan nou altijd in de Hubo, die zit hier in het dorp. En ik heb trappenlak, de anti-slip. Dat adviseerden ze me hier. Dus dat heb ik gehaald. En ik hoop dat Nikki het ermee eens is. Ze namen de spotjes gewoon aan, dat was helemaal niet moeilijk, maar dat had ik ook niet verwacht. Nu ga ik lekker zwemmen en dan zie ik jullie bij het volgende stukje in het verbouwen. Hallo daar! Goedemiddag is het nu, 10 augustus, maandag 10 augustus. En er is het een en ander gebeurd in huis, maar niet iets wat je echt kan zien. We hadden deze muur gesausd en toen hebben Nikki en een vriend het nog een keer gezet, dus het is super strak, die muren. Dus het enige wat hier nu nog gebeuren moet, is deze paal, die wordt zwart. En deze muur en de hele koof wordt grijs, zoals ik al gezegd had. En de kozijnen moeten nog in de lak. Verder is dat allemaal gebeurd. En daar ga ik even jullie omdraaien. Want gisteren heb ik samen met Nikki, en eergisteren is Nikki eraan begonnen en gisteren heb ik het afgemaakt. Deze trap in de lak, het frame in zwarte lak en alle hout worden afgeschroefd, geschuurd en in de blanke lak, ja het is een beetje vies omdat het stoffig in huis is, in de blanke lak gezet. Dus eigenlijk is de trap nu ook klaar. Dat wilde ik wel vloggen, maar mijn vlogcamera lag boven en de traptredes waren eraf, dus dat ging niet. Maar dit is ook gedaan, dus vanaf nu kunnen we het weer verder doorpakken. Goedemorgen, het is dinsdag 11 augustus en vandaag zijn mijn vader en mijn schoonvader allebei hier om ons te helpen. Met mijn vader ga ik samen nieuwe plinten in de gang zetten. Daar zitten nu plinten op, bij sommige stukjes niet. En ja, daar gaan we plinten overheen zetten. Die gaan wij opmeten nu en maken. En dan ga ik even buiten laten zien wat de mannen aan het doen zijn. Even een blikje geduld alsjeblieft. Hier zijn de andere mannen. Zijn eindelijk deze puinhoop aan het opruimen. Dit zijn de plinten die we gehaald hebben. Dit zijn plinten die je er overheen kan zetten. Over de andere plinten. Dus we hoeven dan de plinten niet weg te halen. Dan beschadigen we de muur ook niet. Dan hebben we hier de overzetplinten. Misschien wel even leuk om te laten zien hoe het er nu uitziet. Kijk, zo ziet het er nu uit. Hier zie je ook de plint. Hier zit nog een plint. Kijk, die is heel lelijk. Daar zitten plinten. Daar. Hier in het gangetje naar de wc zit de plint. Hier zit de plint. Daar zit de plint. En dan zal ik jullie hiernaast laten zien hoe het eruit ziet. Goedemorgen, het is vandaag, ik geloof, 12 augustus. En ik heb een hele slechte nacht gehad vannacht. Ik weet niet wat het was, maar ik was zo misselijk en ik was eruit geweest. Ik denk, nou, eet ik een halve banaan, misschien wordt het dan beter. Toen ging ik er weer in liggen in bed. En zei Nikki, kan ik iets voor je doen? Ik zeg, nou, haal maar een emmer voor de zekerheid. Nou, die emmer stond en ik heb die hele banaan er weer uitgerukt. Nou, ik heb een halve banaan gegeten, maar halve banaan meteen er weer uitgegooid. Ja, ik weet niet. Ik moet eigenlijk nooit overgeven. Ondanks. Of ik moet drinken. Dan moet ik wel overgeven. Maar dan moet ik echt heel veel drinken. En gisteren had ik één biertje op. Tijdens de stream.
Ik heb overigens gisteren 9 uur gestreamd, dus daar was ik misschien ook wel een beetje uitgeput van. In die hitte, dat ik gewoon helemaal overhit was of zo. Kun je daarvan overgeven of misselijk zijn? Ik weet het niet. In ieder geval voel ik me nu wel wat beter. En dat is goed, want ik ga zo 2 leuke dingen doen voor mezelf. Mijn wenkbrauwen bijverven. Het balkon van de buren. Ik denk, wat is dat? Het klinkt echt alsof het in onze tuin was. Mijn wenkbrauwen bijverven en mijn voeten. Ja, de pedicure gaat het eelt weghalen en zo. Niet dat ik heel veel eelt heb. Maar ja, moet ook gebeuren af en toe. Of in ieder geval, het is meer een lekker moment dat iemand je voeten schoonmaakt of zo. Ik zou nog... Hé, hey, niet opeten. Kini, je kunt niet alles opeten wat op de grond ligt. Die meid, hè. Ik ga nog eventjes de plinten laten zien. Ja, dat is Nagini. En die vreet net dat op. Je moet niet alles opeten. Ga je ook overgeven. Dat is je baasje. Kijk, de plinten zitten erop. Even een nashot maken van de plinten in de gang. Iets hogere plinten. Ik weet niet... waarom ik daarvoor gekozen heb. Ik vind het wel leuk. Lage plint was ook mooi geweest, maar dit maakt het denk ik net iets meer af. Kijk, en hier zit het ook. Mooi hè? Mooi hè, Nagini? Ik zal eventjes een voorfoto maken. Of een foto. Hoe heet dit? Voor filmpje? Voor vlog? En dan zie je dadelijk als mijn... wenkbrauwen bijgewerkt zijn, hoe het er dan uitziet. Deze 13 augustus. Zoals jullie gezien hebben, heb ik gisteren deze lamp en die lamp opgehangen. En ze hangen allebei goed. En nu ben ik aan de slag gegaan met deze plank. Ik heb hem afgeplakt, dat heeft Nikki trouwens gedaan. En hier hebben we een trailer uit, zodat we de bovenste plank ook zwart kunnen maken. Want we dachten dat het mooiste zou zijn als die ook zwart is. Dus daar ga ik nu mee aan de slag. Ik ga hier geen timelapse van maken. Maar ik zal jullie het laten zien als ik er klaar mee ben. Hier bij het eindresultaat van mijn grondverf. Ja, ik ben toch blij dat we hem zwart hebben gemaakt. Het ziet er heel tof uit. Ik ga hem nu straks opnieuw afplakken en dan hopelijk al in de lak zetten. Deze is ook zwart. En de plinten ga ik zo... misschien niet vandaag, maar wel... als eerst volgende ontvetten en schuren en dan ook in de grondverf. En dan is het dadelijk klaar hier boven. Dat zou wel heel chill zijn. Maar nu eerst naar de dokter. Een hele goede avond. Het is 14 augustus. Mijn oma is jarig gefeliciteerd. We komen net terug van de barbecue van mijn oma. En... ik heb misschien 2 wijntjes op, misschien ook niet. En ik wilde nog even dit vloggen, want we hebben gisteren, heeft Nikki dit kozijn in de lak gezet. En we gaan nu dit stuk inrichten, want de vloer duurt nog wel 3 weken ongeveer voordat ze komt leggen. En 3 weken zonder bank vinden we best wel vervelend. En we hebben een housewarming zaterdag, waardoor we dachten we gaan gewoon de boel inrichten nu, zover het kan. Zodat het een beetje in huis lijkt. Alleen de vloer klopt dus nog niet. Maar die hebben we wel nu even schoongemaakt en zo. En dan gaan we lekker de bank en de televisie erin zetten. En dat leek me wel weer leuk om te vloggen. Dus ik denk dat ik even een voorbeeld geef en dan een nabeeld.
Dus dit is voor. Helemaal tot hier. Zo. En dan knip ik in mijn vingers. En dan hebben wij een bank daar staan. 1, 2. Tadaa, het eindresultaat. We zijn er een beetje te achter gekomen dat onze bank iets te groot is voor dit huis. Of gaat het net? Is het cozy? Ik denk dat die te groot is. En de hoek zit sowieso aan de verkeerde kant eigenlijk. Maar dan gaan we nog eens even over nadenken wat we hier precies willen.